celebrando un Siman de Buki, caminda eta intitula Dushi Cabesura. Lekker eigenwijs. Nos hopi viaja ta cabesura e nos ta tume de un termino malo, pero bopor tume tambe de un termino bom. E nos ta conscientizanos muchanan ku conscientie ora bossa kico ta bom e kico ta malo pabo, bo mag di ta cabesura scogiendo es un bom. Dus PC, nossa focus riba nos 5 sentinan, caminda com nanta e canal, que ta hiba toda informação para nos cerebro e enang e escoge ta tuma lugar. PC, nos ta sinha nos muchanan para ta cabesura, pero de forma positivo, escogiendo lo mejor para obesitas aan te pakken. Dus gewichtsvermindering. En dat doen we door goed na te denken over onze leefstijl. Ik ben zelf veel afgevallen de afgelopen 4 jaar, meer dan 40 kilo. En mijn BMI was sky high, dus ik heb ook de kinderen geleerd hier nu wat BMI inhoudt. En we doen dit deze week tijdens de kinderboekenweek, omdat de Aruba Adventist Academy heeft besloten het thema gezondheid toe te voegen. En dat is heel erg leuk. Er is veel interactie. We hebben het over de 5 zintuigen. De neus, de oren, de mond, de ogen en gevoel in handen gevormd. En dat wordt heel leuk vertaald door de kapelaan. Daarna doe ik een speech en veel interactie met zingen, oefeningetjes doen. En de kinderen schrijven hun eigen boek. Dat is journalen. En dan krijgen ze voorbeeldjes en vragen krijgen ze gesteld die ze kunnen invullen. Ze mogen er wat op kleuren en tekenen. Dus we zijn op die manier heel goed met gezondheid en beweging bezig. En dat is ook de bedoeling van mijn project. Het bevorderen van een gezonde leefstijl, gezond eten en meer bewegen.